prachtig de lente weer. Ah jongen. Prachtig het zintje, het kinderstrak. Ik zoek een blokje om, net een led waarom. Op fietsje mijn gemak. Maar bij eerste maar rek ik in de war. De vrouwen stappen wij. Ik zei het paar dingetjes, de bedoeltjes, de rensie zei. Goed op dan! En zei, kom nou maar mee. Het begin hè? Welke Strawelte? Ja, de mooiste band die er is. En muzikaal had ik me gewoon prettig troost bij hem en dat ik gewoon zo. Ja, noem maar eens ek. Eén ding belangrijk, dat is Friesland beoppen, hè? Dat is Heiteland, dat is ja. Het het allermooiste Friese liefdesfestje ooit maken, natuurlijk mooie eigen. Ja, er is elk nummer is wat van de seizoen, van mijn gevoel. Ja, het had al ja wat. Maar is dit de eerste, hè? Dit is de eerste. No pas? Ja, klopt het. Ja. We hebben zo lang wachten. Ik heb gekeken hier in het zitten wennen en daar is er ook nooit van kwam. En ik ben sinds 2 jaar in Friesland en minnet hier toen. Ik denk, nou een cirkeltje aan ze rond. Ze komen nog een keer bij elkaar. Ik denk, dit maakt het sluit voor mij een herinnering voor het leven. Ik kom naar mijn hand te zien en ik denk, yes. Dus ja, het is een mentale booster. Ja. Wie heb je in orde te doen ik bij hem? Nee, ik ben 36 hier, dus wie krijgt wat te jong voor? Ik ben met mijn broer wel in Dokkum toen geweest, maar heb ik hem al een iets jongetje. En later die reunieconcerten dan wel weer. Ben ik bromkamer uit het zuiden om ze te zien. En ja, nou weer, ja, machtig mooi, het mooiste wat er is. Has ik een bootratio nog net? Ja, klopt het. Ben ik echt van de bromkamer. Ja. Wat doet dat? Ja, mooi feestje. Kijk, ja, machtig. Hoe is het dus? Door Rinto zien van de oprichters van Waterrock. Ja, ik weet het. Ja, en dan had het is echt geen ontwerp, hè. Dus het, ja, dat hele cirkeltje komt samen bij elkaar, jongen. Het klopt gewoon al je perfect. Ja. Wat zie je nou? Ik vind hem het al een beetje, ja. En de hele band in er, hè? Ja, helemaal sweet te gek. Dat een mooie verrassing. Ja. Ik vind Willem zijn tattoo maar er even in. En dan Paul zien even en dan Fapper zien even. Al hier de kleren. Al hier de kleren, al hier de dikke beerlijk inloeken. Al hier. Daar is je tattoo. Ja, maar ik vind Fapper had de mooiste, dus Fapper moest ik nemen zo'n 4 krijgen om even de verleerde beelden er even op. Wat vind je het van? Ik heb meerdere willen. Ja? Ja. Wat is de mooiste? Ja, die zouden dit op een rij zetten. Dat is de mooiste. De allermooiste. Ja, die was net heel leuk. Die had geen eitjes, dus ik ken het zien. Wat vind je ervan? Ja, ik vind het. Ik weet niet wat ik vind. Ik weet het niet. Ik al je verslijt op zien. Nee, er ben er meer. Er zijn meerdere Strawelte tattoos. Ja, absoluut. Ik heb meerdere zien. Maar ik dit het hele verhaal van Sander erachter. Maar dat Rinto het nou door. Dat Rinto ook de ontwerper is van dit. Ja, weet je wat dat is? Ik kan er ook niet eens omschrijven wat ik ervan viel. Echt niet. Dat heel zo apart Willem. Dat is. Is nog een goed? Wat zei je? Is nog een goed? Ik heb hem niet voor de eerste getroffen. Ik ken hem, ik weet wat er al bij had via Facebook en volg je hem hoort. En ik snap nog niet hoe belangrijk onze muziek voor hem is en West had. En dat maakt het wel heel speciaal. Dat maakt het wel heel apart. Ja. Zou Strawelte logo ergens doen? Nee, ik ga geen Strawelte logo willen. Nee. Hoor nog eens? Nou, ik ben krijg met Bas bezig. Hoe een ontwerp, maar dat wil Bas net waar. Dat doe ik niet, Bas. Nee, Bas, hè? Ik zet er nog eens een ding op die, dat Lonsdale dingetje. Ja, daar zet ik nog wel eens op tegen. Wat doen ze hier Strawelte sporen op je lied? Nee, dat dan net. Nee. Dat het dichtbij of zo? Nou, nee, wanneer komt dan dat moment van nou door, ik wil het nou vers lezen. Zo, ik denk, we hebben nou de laatste jaren hebben we dingen meemaken, 2008 en dan 2012 weer. In 2012 begon ik al te twiddelen. Het is toch wel een ding in mijn leven. Wat nou dit keer weer rondkomt en dan denk ik, ja, dat is wel een ding van waarom zou ik het vers lezen. Ik krijg een andere trup op mijn beulen. Dus. Wat vind je van hem? Dat hij dit doet? Ja, ik vind het geweldig. Dat is, en dit jet ik bij hem. Dat is... Hoe is het?
Ik ken hem. Sinds kwart. Hij had verleden dier. Hij had toen die taak gehad, toch? Ja, klopt. Ja. Je had echt alles van ons. Hè? Eigenlijk alle muziek wat uitgebracht is, shirtjes en dat soort dingen. En toen hield ik mijn oude gitaar te Cape staan op Marktplaats. En ik denk dat die alleen maar op zolder te verstoffen. En ik denk, die er niks van mij. En dat de Strawelte gitaar van dit hier in 90. En daar kwam hij achter. Dus van die maat ik had. Nou, toen had ik me wat van Marktplaats al. Ik zei, dan is hij voor die. Kun je nog herinneren dat je het logo ontworpen was? Ja, ik krijg ik dat heel rap dan. In dezelfde tijd als, denk ik, of later een beetje als het Waterrock logo. Er zijn nog geen computers, dan moest het al hier rap. Dus dan moet je net volle werk van mij. Ik ben het best. Hij zit nog in huis. En dit de eerste keer dat het tatoeëert? Ja, wow. Oh, die S, die is van Superman. Nee, die ga ik wel een beetje doen. Maar ja, want ik Strawelte tattoos die volgens mij. Is dat die S-kamerke? Ja, hè? Volgens mij. Een teken Waterrock tattoos. Dat, vooral het letteren logootje wat Sjoukje maken had van de metal jaren, dat had best wel goede dingen. Zeg maar. Dat is ook een leuk ding als tattoo. Was het voor iemand of een band of wat dan ook een logo zelf? Tatoeëer? Ja? Ik had Waterrock logo gehad. Ik heb Waterrock tatoeëren laten, toen we daar zien te tatoeëren. En het had maat van mij, die had het erop. Waar had je maar? Ja, op mijn koet ergens. In het beat. Nou, te gek jongen, Oh. super. Machtig mooi. Oh, nou is het geen jongen. Ah, te gek jongens. Machtig. Ja, blijf maar. Super. Ja jongens, machtig mooi. Ja. Mooi hoor. Machtig mooi. Ja, die pak je niet aan. Oh, dat staat mijn best. Hoe lang hier zit al in de holle? Nou, dit is een droom die ik misschien wel 10, 15 jaar hier. En dit moment is gewoon, ja, het is perfect gewoon alweer. Het komt gewoon bij elkaar zo. Ja, een droom die uitkomt. Ja.